Aruba, genoodzaakt door een wereldpandemie, hulp te vragen conform artikel 36 van het statuut. Aruba kreeg deze hulp in de vorm van lening. Naar mijn mening, redelijk en onredelijke voorwaarden, onder andere de KOHO en de RAF. De KOHO werd later omgezet in een onderlinge regeling, maar nu heeft Aruba nog te maken met de RAF. Een consensusrijkswet die Nederland als voorwaarde stelt, zodat Aruba het geleende geld in de pandemie terugbetaalt met rente. Het moet duidelijk zijn dat Aruba de 916 miljoen niet als gift kreeg, maar als een pandemielening waar Nederland bij de terugbetaling winst zal boeken. Als ik terugga naar artikel 36 van het statuut, vraag ik me af of we naar de geest van de wet of de regel handelen. Een consensusrijkswet als voorwaarde stellen om een lage rente te krijgen voor de pandemielening, terwijl we meer dan 5 jaar via een landverordening werken op basis van een protocol, vind ik benadelend. Ik wou even staan bij 2 aspecten. De juridische grondslag voor de RAF en een vrij passage van de toespraak van premier Mark Rutte over het slavernijverleden. Het statuut voorziet in 2 soorten rijkswetten: de obligatorie rijkswetten en de consensusrijkswetten. De obligatorie rijkswet regelt 1 of meer aangelegenheden van het Koninkrijk. Een consensusrijkswet regelt een materie die niet tot de aangelegenheid van het Koninkrijk behoren, maar tot de eigen autonome aangelegenheden van ieder land. Uitgangspunt hier is dat het moet gaan om een algemeen verbindend voorschrift dat in meer dan 1 land gelding zal hebben. Omdat een regeling die slechts in 1 land gelding heeft, zal op grond van die eigen constitutionele regeling vastgesteld moeten worden. Aldus in Nederland bij wet en in Aruba, Sint Maarten en Curaçao bij landsverordening. De RAF betreft een wettelijke regeling die alleen op Aruba zal gelden en die geen gelding heeft in Nederland. Het inpassen over het instellen van bepaalde bevoegdheden ter waarborging van de Nederlandse belangen kan via artikel 52 van het statuut geschieden binnen een landsverordening waar hetzelfde doel bereikt wordt, met name financieel toezicht. Er bestaat geen enkele legitieme reden voor het inpassen terwijl het statuut de juiste oplossing aanbiedt. Het tweede aspect. Op 19 december 2022 hield premier Rutte zijn toespraak over het handelen van de Nederlandse staat in het verleden en bood excuses voor het slavernijverleden. Met zijn toespraak kwam er hoop dat er positieve veranderingen zullen komen, niet alleen in de manier van denken over de landen, maar voornamelijk in de machtsverhouding binnen het Koninkrijk. Men dacht aan het verminderen van het democratisch deficit, respect, hoor en wederhoor, meer samenwerking op basis van gelijkwaardigheid en meer respect voor de keuze om de eigen belangen zelfstandig te behartigen. Ik zal een passage uit de toespraak citeren van premier Rutte en hoop dat dit ons laat reflecteren op de impasse waar we nu in zitten, namelijk de keuze tussen een Rijkswet financieel toezicht of een eigen landsverordening financieel toezicht. Ik citeer: ik heb die verandering in denken ook persoonlijk doorgemaakt. Daar wil ik open over zijn. Lange tijd dacht ik dat het niet goed mogelijk is om een betekenisvolle manier verantwoordelijkheid te nemen voor iets dat zo lang is gebeurd en waar niemand van ons zelf bij is geweest. Lange tijd dacht ik dus eigenlijk, het slavernijverleden is geschiedenis die achter ons ligt. Maar ik had het mis. Want eeuwen van onderdrukking en uitbuiting werken door in het hier en nu. In racistische stereotypen, in discriminerende patronen van uitsluiting, in sociale ongelijkheid. Ongeacht een lening middels een rijkswet of een landsverordening geschiedt, zal dezelfde rente aangeboden moeten worden, indien we daadwerkelijk elkaar willen bijstaan, hulp bieden en elkaar gelijk willen behandelen conform de geest van het statuut. En dit geschieden zonder enige onderdrukking of uitbuiting, zoals premier Rutte in zijn toespraak zelf aangaf. Als laatste wil ik wel een opmerking geven naar aanleiding van het commissiedebat onderlinge regeling en wederopbouw Sint Maarten in de Tweede Kamer, waar ik sommige collega's heb kunnen horen over hun keuze over de RAF en hun twijfels over de geboekte vooruitgang voor wat betreft de landspakketten. Het proces van de RAF
is al sinds november 2021 gestart, waar wij sinds 20 mei 2022 in afwachting zijn van de nota naar aanleiding van het verslag met de antwoorden van de Nederlandse regering, die tegelijkertijd de Rijksministerraad van het Koninkrijk vormen. Ondanks het feit dat een overgrote meerderheid van de staten van Aruba zich hebben gesteld tegen een Rijkswet te zijn, moet het proces van de Rijkswet doorlopen worden. De Nederlandse regering, die ook de Koninkrijksregering vormt, zal de nota naar aanleiding van het verslag moeten indienen bij de Staten van Aruba en vervolgens kan de Tweede Kamer deze agenderen en eenzijdig de beslissing voor Aruba nemen door hiervoor te stemmen. Voor wat betreft de landspakketten verwijs ik hen naar de uitvoeringsrapportage die openbaar en beschikbaar zijn. Jammer dat ik alleen maar enkele minuten heb, anders zou ik deze rapportages voorlezen. De komende dagen hopen wij met u allen van gedachten te wisselen over hoe we met elkaar moeten omgaan met als uitgangspunt de toespraak van premier Rutte, indien er sprake kan zijn van een duurzame relatie binnen het Koninkrijk. Ik dank u allen voor uw aandacht en wens u een zeer productieve IPCO toe. Meneer Vrolijk, dank u wel. Dan geef ik nu graag het woord aan mevrouw Charetti America Francisca, voorzitter van de Staten van Curaçao. Gaat u gang. Goedemiddag. Geachte leden van de Eerste en de Tweede Kamer van de Staten-Generaal, de Staten van Aruba, de Staten van Sint Maarten en de Staten van Curaçao. Beste collega's en vrienden, ook namens de heer Todé, voorzitter van de Commissie Rijksaangelegenheden, Interparlementaire Relatie en Buitenlandse Betrekkingen uit de Staten van Curaçao en de overige leden van de commissie, de heer Osepa, de heer Girigori, mevrouw McWilliam, de heer Kalmes, de heer Martinez en toehoorder, de heer Marcelina, wil ik allereerst mijn dankbaarheid uiten aan de organisatie van dit IPCO. Het is voor het eerst dat wij op een donderdagmiddag starten met een IPCO. Een noodzakelijke verandering waarvan de uitwerking na verloop van het IPCO ons duidelijk wordt. Het is mijn hoop dat wij vruchtvolle besprekingen met elkaar zullen hebben. Het programma staat vol interessante onderwerpen die onze aandacht vergen. Een van de thema's die bij mij in het oog springt is de aangaande het klimaat. Wij krijgen daarbij een presentatie van een expert die op Bonaire onderzoek heeft gedaan. Voor Curaçao is dit belangrijk, omdat wij veel dingen gemeen hebben met Bonaire, qua ligging en natuur. In die zin zullen we zeker veel van de presentatie kunnen leren. Opvallend zijn de woorden die gekozen zijn voor het advies Klimaattafel Bonaire. Het is nooit te laat. Ik laat mij door deze woorden inspireren en ik wil daarmee een boodschap overbrengen met dezelfde gedachten. Het is inderdaad nooit te laat om te veranderen. Nooit te laat om te verbeteren. Nooit te laat om de beste kant van je te laten zien. Zo zal het niet laat zijn om alsnog een nationale slavernijmuseum op te richten. Weliswaar zijn we daarmee als Rijk meer dan 150 jaar laat, maar te laat is het nooit. Het is in dezelfde lijn van de gedachten ook niet te laat om invulling te geven achter de komma van premier de heer Rutte. Die invulling moeten we wel degelijk doordacht zijn en moet goedmaken wat door het slavernijverleden en het kolonialisme is misdaan in de gemeenschap in het Caribisch deel van het Koninkrijk. De wereld maakt veel mee als gevolg van de klimaatverandering. De impact van jarenlange vervuiling en verspilling van energiebronnen heeft ons hierna geleid. Maar het is nooit te laat om daarin een positieve wending te geven. Nederland loopt daarin voorop,
Maar vanuit Curaçao hopen wij te kunnen profiteren van de technische kennis die aanwezig is in Nederland. Curaçao heeft al de eerste stappen genomen om te dienen als voorloper in de Cariben, om steeds meer groene energie te produceren. Ook een punt van zorg is de situatie waarin studenten in Nederland zich bevinden die oorspronkelijk uit het Caribische gebied komen. Als delegatie van Curaçao hebben we regelmatig contact met de studenten uit onze regio en ze vertellen allemaal over de vele knelpunten en pijnpunten die zij ervaren. Pijnpunten zoals discriminatie en vooroordelen, cultuurenaanpassingen, taalbarrière en sociale isolatie. Caribische studenten kunnen zich geïsoleerd voelen vanwege het gebrek aan ondersteuning van familie en vrienden die ver weg zijn. Soms kan het moeilijk zijn om nieuwe vrienden te maken en deel te nemen aan sociale activiteiten vanwege culturele verschillen en taalbarrières. Huisvesting. Huisvesting in Nederland is prijzig. En dit is een uitdaging voor de meeste Caribische studenten. Financiële druk. Studeren in Nederland kan duur zijn, vooral voor de Caribische studenten. Caribische studenten kunnen moeite hebben om de financiële verplichtingen na te komen, zoals collegegeld, huur, verzekeringen en levensonderhoud. Dit kan leiden tot stress en angst voor hun financiële situatie en kan hun academische prestatie negatief beïnvloeden. De Nationale Ombudsman heeft hierover uitvoeringen onderzoek gedaan en daarover gerapporteerd. Dit is geen nieuwe situatie. Het zijn bekende verhalen die al jarenlang spelen zonder dat concrete oplossingen daarvan komen. Maar het is nooit te laat. Om ook hierin een wending te brengen. We kunnen als autoriteiten datgene bewerkstelligen om het leven en daarmee ook de prestatie van deze studenten te helpen verbeteren. Deze samenstelling uit de Staten van Curaçao reist al 2 jaren door het Koninkrijk om met andere collega's van de andere staten en de Staten-Generaal te vergaderen. Soms stuiten we tegen kritiek over de meerwaarde van deze reizen. De meerwaarde van deze vergaderingen, zoals dit IPCO, moeten we met z'n allen samengeven. Dit is een gezamenlijke verantwoordelijkheid die we met z'n allen moeten dragen en uitdragen. Het is hiervoor ook nooit te laat. Mijn collega, de heer Today, zal een uiteenzetting geven van de recente ontwikkelingen op Curaçao. Ik laat het hierbij. Ik wens u allen veel zegen, sterkte en wijsheid in de hoop dat wij op het eind van dit IPCO kunnen concluderen dat ook dit IPCO aan de verwachtingen heeft voldaan. Dank voor uw aandacht. Dank u wel. Mooie woorden. Ik zou nu heel graag het woord willen geven aan de heer William Marlin, voorzitter van de Commissie Koninkrijksaangeleden en Interparlementaire Relaties van de Staten van Sint Maarten. En wellicht vindt u het prettig om te zitten, dan brengen we een handmicrofoon. Ja? Oké. Good morning, good afternoon, rather. Protocol has been established, so allow me to simply say, honorable chairpersons and members of parliament of the 4 countries within the kingdom, good afternoon. It is truly an honor and a pleasure to be able to address you here today in my capacity as vice chairperson and delegation leader of the Parliament of St. Martin. Today, June 1st, 2023, is once again the start of a hurricane season. This one is predicted to be a near normal hurricane season. However, as St. Martin, we have learned always to be prepared, and in that respect,
the government and the people of St. Martin are once again preparing for whatever might come our way this season. The last IPCO held just 3 months ago allowed the delegations to discuss various topics, such as the migration situation, the democratic deficit, and the progress of the country packages. In addition, the delegations also participated in very educational and thought-provoking work visits on Curacao. During the last IPCO, we were also able to define how we move forward on certain topics. One such topic is our discussions surrounding slavery and colonialism. It is now essential to indeed discuss what happened after that infamous comma. What is next? What do we expect as countries, as islands in the Caribbean? What does the Netherlands expect? What do our people expect? And how do we get there together while working on awareness and understanding? In the previous IPCO, the delegations of the Caribbean countries presented a draft kingdom law for a dispute regulation, the so-called geschillenregeling, that is in line with the agreement and criteria set forth by the IPCO of 2015, namely that a dispute regulation should regard strictly legal disputes regarding the charter to be handled by an independent body, and that issues are binding decisions. In the hope of gathering support from you, our colleagues from the Netherlands, the islands intend to submit this draft via their governments. This dispute regulation must become a reality, as we must ensure that we live up to the explicit requirement in the Kingdom Charter in Article 12A. These coming days, we will also discuss the data protection, which is an agreement within the country packages that need to be carefully looked at, and climate change and climate adaptation, which recently received a boost by means of an MOU that was signed between the countries and the Minister for Climate and Energy Policy. It would be remiss of me not to mention the mutual regulation signed in April of last year by our Prime Ministers and the State Secretary for Kingdom Relations and Digitalization, an alternative to the COHO that we all were very critical of. Therefore, it is now up to us, the countries, to hold our governments accountable while working on relationships and cooperation and creating awareness and understanding of our different situations within the Kingdom of the Netherlands. As this parliamentary term for the Parliament of St. Martin comes to an end in some 7 months, this will be the last IPCO that this sitting term will experience. Additionally, being one of the founding fathers of the St. Martin Patriotic Movement in December 1978, 45 years ago at that, and having spent from 1987 to 2023 being elected and re-elected and serving in every capacity of political office, I have decided to hang up the proverbial gloves and will not be contesting the upcoming or any elections. I say it often. The only person I still recognize here at IPCO from the good old days is member of the State Senate, Mr. Paul Rosenmüller. It is therefore my wish, as I say farewell to this IPCO body, that for this IPCO and moving forward, we continue to meet based on openness, understanding, constructive dialogue, and trust if this kingdom is to work. I thank you for your attention and wish us all a pleasant and fruitful IPCO. Have a pleasant afternoon.
Mr. Marlin, thank you very much. And I'm very grateful that during this IPCO, we will be able to benefit from your vast experience. So we will make sure to do that. Thank you very much. Thank you. Dan gaan we nu door met de presentaties over recente ontwikkelingen per land. En dan mag ik als eerste het woord geven aan mevrouw Shalini Trompli, voorzitter van de commissie Koninkrijksaangelegenheden en Buitenlandse Betrekkingen van Aruba. Gaat u gang. Voorzitter, collega's en een ieder die het interparlementair koninkrijksoverleg volgt. Goedemiddag. Namens Aruba zal ik een korte presentatie verzorgen over de recente ontwikkelingen op ons eiland. In hoofdlijnen zal ik een uiteenzetting geven over enkele belangrijke ontwikkelingen op Aruba. Aruba is volop in herstel. Na de verwoestende COVID-19-pandemie zien wij indrukwekkende herstelcijfers. Het IMF had al aan het begin van de pandemie aangegeven dat Aruba een van de zwaarste getroffen landen zal zijn. En ze had gelijk. Voor wat betreft het herstel gaf het IMF aan dat Aruba een van de landen zou zijn die de grootste vooruitgangen zou maken. De cijfers van 2022 en begin 2023 laten zien dat ze nogmaals gelijk gaan krijgen. De economic outlook van de directie Economische Zaken geeft aan dat de economische krimp in 2020 24,5% was. Sindsdien hebben we een economische groei meegemaakt van 16,4% in 2021, 10% in 2022 en dit jaar wordt een stabilisatie van de economische groei op 4,5% verwacht. Hiermee is het herstel 101,1% ten opzichte van het jaar 2019. Dit is zeker een mijlpaal voor Aruba, zo kort na de pandemie. Het toerisme blijft groeien. Het herstel voor wat betreft het aantal toeristen is 116% ten opzichte van 2019. En het herstel van de ontvangsten uit het toerisme is 118% ten opzichte van 2019. Het is belangrijk om aan te geven dat 2019 een recordjaar was voor Aruba voor wat betreft het toerisme. De nadruk in de economische ontwikkeling ligt nu op diversificatie van de economie. De pandemie heeft ons geleerd dat we echt daaraan moeten gaan werken. Niet dat we dat niet deden, maar extra ons best doen. Naast de 6 promising sectors die worden ontwikkeld, liggen veel kansen in de energie-industrie. Zoals laatst ook was gebleken tijdens de eerste en zeer succesvolle Caribische Klimaat- en Energieconferentie, die afgelopen mei in Aruba was georganiseerd. De regering streeft ernaar om het gebied in San Nicolás, waar nu nog de geraamte van de raffinaderij staat, om te vormen tot een Hydrogen Valley. Met productie van waterstof voor lokale consumptie en voor de export. Minister Rob Jetten was op Aruba voor de conferentie en heeft zijn steun aan dit project toegezegd. Een mooie kans om te laten zien hoe samenwerking binnen het Koninkrijk kan leiden tot daadwerkelijke hervorming van de economie en leefbaarheid van de Caribische landen. Daarnaast zijn de plannen voor de vestiging van een LNG-installatie in datzelfde gebied, in een vergevorderde fase. LNG zal als transitie worden gebruikt en hiermee kan Aruba in 18 tot 4 maanden de tijd zeker in grote mate onafhankelijk worden van de heavy fuel oil. Zoals gezegd zal dit een transitiefase zijn naar schone en duurzame energie. Hiermee zal Aruba de in onze
National Energy Policy gestelde klimaatdoelen ruimschoots behalen, als ook de gestelde doelen in het Parijsakkoord. Het doel is niet alleen om de groei van de economie te stimuleren, maar zeker, zoals we allemaal weten, om banen te creëren. De werkloosheid, welke voor de pandemie 5,2% bedroeg, heeft in 2021 8,8% bereikt. Vorig jaar was het percentage gedaald naar 6,5%. Nog niet het niveau van voor de pandemie, maar de dalende trend is ingezet. Om de werkloosheid verder te verlagen, wordt nu gewerkt aan jobmatching, een actieve rol van overheidsinstanties om de vraag en het aanbod op elkaar af te stemmen middels het project Aruba Kertraha, wat betekent Aruba wil werken. Daarnaast zal de diversificatie van de economie ook zorgen voor het creëren van nieuwe banen in de energiesector, waardoor de werkloosheid verder wordt verlaagd. Financieel gaat het beter met het land. De begroting voor het jaar 2023 was op tijd ingeleverd en behandeld. De begroting laat een overschot zien van 1% van de GDP. En de meerjarenramingen laten ook een begrotingsoverschot zien van ten minste 1%. In de uitvoeringsrapportage van het laatste kwartaal van 2022 kunnen we zien dat de staatsschuld, die in 2020 door de pandemie naar 127,1% van de GDP is gestegen, in 2022 verlaagd is naar 96,6% van de GDP. Nog steeds heel hoog. Maar, zoals ik daarnet zei, de dalende trend is ingezet. En dat is zeer belangrijk. We hebben ons voorgenomen om niet alleen te herstellen naar de situatie van voor de pandemie, maar om sterker en weerbaarder uit de pandemie te komen. Zoals onze minister-president Evelien Wever-Kroes altijd zegt, we do not only want to bounce back, but we want to bounce forward. De prioriteit ligt daarom op de hervormingen in het kader van de landspakketten. De verschillende thema's kennen we allemaal, van de uitvoeringsagenda en in de uitvoeringsrapportage. De uitvoering van deze hervormingsplannen gaan volgens schema, ondanks het feit dat de uitdagingen qua beschikbare capaciteit en middelen groot zijn. Aruba werkt nu aan 109 acties tegelijkertijd. Hiervan staan volgens de uitvoeringsrapportage over het eerste kwartaal van dit jaar 79 op groen, dus helemaal op schema, en 21 op oranje. Met andere woorden, er moet extra inspanningen worden geleverd om deze acties succesvol te voltooien. Er staan momenteel 0 acties op rood en 9 zijn geparkeerd op grijs vanwege externe factoren. De resultaten zijn derhalve zeer positief en dat is te danken aan de enorme inzet en doorzettingsvermogen van de lokale experts, maar ook door Nederland ingehuurde professionals. In dit kader moet ik de onderlinge regeling vermelden, die in de plaats is gekomen van het COGO. Deze onderlinge regeling werd getekend op 4 april jongsleden. Dat weten we allemaal. En bevat de werkafspraken die gelden tussen de regeringen van Nederland en respectievelijk Aruba, Curaçao en Sint Maarten in zaken de uitvoering en de bijstand met betrekking tot de hervormingsplannen vervat in de landspakketten. Ik ben zeer erkentelijk dat de regering hebben geluisterd naar de bezwaren van de parlementen omtrent het COGO en dat gekozen is voor een regeling die de autonomie van de landen niet aantast en met name respect toont voor de positie van de parlementen
en de democratische fundamenten van het Koninkrijk. De onderlinge regeling is met optimisme in Aruba ontvangen. Bovendien is de al 2 jaar bestaande werkwijze in de regeling verankerd. Deze werkwijze heeft bewezen succesvol te zijn in Aruba. We hebben er dan ook alle vertrouwen in dat de uitvoering van de landspakketten succesvol zal verlopen. Met zijn uitdagingen, maar we werken er met veel hart en kracht aan. Wij zullen als staten, en ik praat namens de hele staten van Aruba, zeker hierop blijven toezien. Ondanks de wereldwijde uitdagingen van inflatie, energieprijzen, schaarste met betrekking tot producten en overige uitdagingen, boekt Aruba vooruitgang. Dat hebben jullie allemaal gehoord. Onze sociale problemen blijven een uitdaging en ze zullen de aandacht blijven eisen en krijgen. Hetgeen ons nog steeds veel zorgen baart, is het feit dat de regering van Aruba nog niet tot afspraken heeft kunnen komen met de regering van Nederland in zaken de terugbetaling van de coronalening, terwijl de lening op 10 oktober van dit jaar afloopt. Ik heb nog steeds de mening dat indien Nederland Aruba daadwerkelijk wil helpen, er sprake moet zijn van tenminste gedeeltelijke kwijtschelding. Immers, wereldwijd wordt een beroep gedaan aan grote landen om kleine landen te helpen om uit de enorme coronaschulden te komen. De Verenigde Naties en de Europese Unie benadrukken dit regelmatig. Het is dan ook niet uit te leggen dat Nederland geen kwijtschelding, al is het maar gedeeltelijk, wil overwegen. Maar zoals ik zei, dat is mijn persoonlijke mening. En de mening, moet ik wel zeggen, van de overgrote meerderheid van de Arubaanse bevolking. De regering van Aruba heeft het al opgegeven. Onlangs informeerde de minister-president de Staten dat in Nederland geen politiek draagvlak is om te praten over kwijtschelding. Hoe onbegrijpelijk dat ook mogen zijn. Vooral omdat het ontstane COVID-schuld niet beleidsmatig of door wanbeleid door Aruba is geschept, maar een onvermijdelijke consequentie is van een wereldwijd pandemie. In ieder geval zijn de gesprekken over terugbetaling nu wel begonnen. En volgens de informatie die de regering heeft verschaft, is Nederland bereid om de coronasteun van Aruba te herfinancieren tegen marktconforme voorwaarden. Alleen als Aruba akkoord gaat met de Rijkswet in zaken financieel toezicht, dan is Nederland bereid om dit percentage te halveren. Zoals ik reeds dit jaar tijdens de IPCO in Curaçao naar voren heb gebracht, is het opmerkelijk dat de Nederlandse regering doorgaat met het als conditie stellen van de RAFT aan de Arubaanse regering als voorwaarde voor aantrekkelijker herfinancieringscondities, wetende dat de meerderheid van het Arubaanse parlement niet eens was en is met het doorgelopen proces, de inhoud en de totstandkoming van deze gedwongen consensusrijkswet. Je zou verwachten dat net zoals bij de KOHO de onderhandelingen een andere richting zouden innemen. Op 21 mei 2022 heeft de Staten van Aruba een uitgebreid verslag in verband met de RAFT naar Nederland gestuurd en hebben tot de dag van vandaag, zoals de voorzitter van Aruba reeds heeft gezegd, geen antwoord hierop mogen ontvangen. En de gesprekken gaan gewoon door, alsof er een nieuw proces met betrekking tot de RAFT is begonnen. Voorzitter, graag wil ik via de IPCO-platform aandringen op de nota naar aanleiding van het verslag in verband met de RAFT. Dit zal zeker een beginpunt vormen voor verdere onderhandelingen. Want het is een feit dat Aruba had gehoopt dat Nederland daadwerkelijk bereid was
om een zo laag mogelijke rente en een zo lang mogelijke uitstel van betaling en doorlooptijd aan Aruba te geven. Dit is de hulp die je zou verwachten als een beroep wordt gedaan op artikel 36 van het statuut. Als we de discussie over de LAFT versus de RAFT even buiten beschouwing laten, wil ik de volgende opmerking maken. Ik had verwacht dat als Nederland nu de gelegenheid ziet om het financieel toezicht van alle koninkrijkseilanden te harmoniseren, dit gepaard zou gaan met de bekende voordelige condities zoals kwijtschelding / gedeeltelijke schuldsanering en introductie van een lopende inschrijving van de Nederlandse staat op de door Aruba uitgeschreven leningen. Condities die Curaçao en Sint Maarten sinds 2010 genieten. Helaas wordt deze mogelijkheid niet aan Aruba aangeboden, want het is een feit dat herfinanciering tegen een lagere rente van de US-dollar leningen die komen te vervallen, zeker een bijdrage zal leveren aan een duurzame sanering van de buitenlandse schuld en de overheidsfinanciën. Dit punt wordt zowel door de Raad van State als de Raad van Advies van Aruba aangekaart in hun advies in verband met de RAFT. Het effect zal zeker voordelig zijn. Aruba zal sneller weer op eigen benen kunnen staan, aan de vastgestelde normen kunnen voldoen en Nederland sneller terug kunnen betalen. Dit is een win-win situatie waar Nederland ook mee gebaat is. Tot slot, voorzitter, als we het democratisch deficit willen verkleinen, als we samen op basis van respect en gelijkwaardigheid willen werken en de eilanden echt eigenaar willen maken van hun eigen herstel, dan hoop ik dat de discussie over herfinanciering losgekoppeld kan worden van de discussie in welk jasje het financieel toezicht gegoten moet worden. Ik dank u allen voor uw aandacht en wens alle delegaties vruchtvolle gesprekken toe, in de hoop dat wij tot belangrijke afspraken kunnen komen in het belang van onze burgers. Bedankt. Mevrouw Trompli, dank u wel. Dank dat u ons hebt meegenomen in de ontwikkelingen in Aruba. Hoopvolle groeicijfers en een aantal zorgpunten die u met ons hebt gedeeld. Omwille van de tijd kan ik nog maar 1 vraag toestaan. Maar ik zeg er ook bij, we zijn natuurlijk een aantal dagen bij elkaar. Dus er zitten heel veel ingrediënten waarvan ik me kan voorstellen dat u met mevrouw Trompli en de andere collega's van gedachten wil wisselen. Het goede nieuws is, daar is volop tijd voor. En ik ben de hele dag. Daarom. aanwezig. Mevrouw Trompli is de hele dag aanwezig, van 's ochtends vroeg tot 's avonds laat. Dus we kunnen uitgebreid met haar spreken. Maar wellicht is er toch iemand die op dit moment een vraag wil stellen. Nou, dat is niet het geval, mevrouw Trompli. Dank u wel. Dank u wel. Dank u wel. Waarschijnlijk gaan ze u tussen de bedrijven doorbestoken, maar ik weet dat u graag bereid bent om in gesprek te gaan. Dan gaan we door naar de presentatie van Curaçao door de heer Americo Todé, voorzitter van de Commissie Koninkrijksaangelegenheden, Interparlementaire Relaties en Externe Betrekkingen. Meneer Todé, het woord is aan u. Oké, dank u wel, voorzitter. Het protocol is al gediend. Maar toch, namens onze delegatie, wil ik de geachte collega's van de staat van Aruba, ook nog die van Curaçao, Sint Maarten, geachte collega's van de Eerste en Tweede Kamer, dames en heren. Goedemiddag. Voorzitter, de delegatie van de staat van Curaçao is verheugd om wederom aanwezig te zijn bij het IPCO.
Het is, zoals u kunt beamen, prettiger om elkaar als statenleden van dichtbij te kunnen zien en te spreken over belangrijke onderwerpen die onze landen en ons koninkrijk aangaan. Tijdens deze IPCO gaan wij het met elkaar voornamelijk hebben over belangrijke thema's die de onderlinge relaties binnen het koninkrijk als ook het bestuur van de autonome landen binnen het koninkrijk in de toekomst sterk zullen beïnvloeden. Wij kijken daarom met grote belangstelling uit naar de daarmee verband houdende discussie. Voorzitter, het is aan mij om in te gaan op de recente ontwikkelingen van Curaçao. Tijdens het recente IPCO van februari 2023 hebben jullie van mijn persoon uitvoerig kunnen vernemen van de positieve geboekte resultaten van het kabinet PISAS 2, met name op het financieel en economisch gebied. De daaropvolgende maanden zijn geen uitzonderingen geweest en heeft kabinet PISAS 2 onder meer samen met de andere regeringen van het Koninkrijk een onderlinge regeling weten te sluiten. Een historisch moment, voorzitter, is eveneens geweest op 8 mei dit jaar, toen de eerste Venezolaanse boten, de zogenaamde barquitos, met vis, groente en fruit, onze mooie Sint-Anna bij de haven van Curaçao na 4 jaar wederom binnenkwamen. Voorzitter, de floating market is again on the move. Voorzitter, ik richt me op de heropening van de grenzen met Venezuela en de kansen die voor Curaçao daarmee zijn gemoeid. Zoals bekend zijn de grenzen met onze buurland Venezuela sedert februari 2019 formeel gesloten. De heropening van de grenzen heeft 4 jaar lang op zich laten wachten, voorzitter. Maar het is kabinet PISAS 2 gelukt om deze begin dit jaar op een gefaseerde wijze te heropenen. Desalniettemin kampen wij in de relatie tot Venezuela alsnog met een probleem waar Curaçao als deel van het Koninkrijk uw welwillende aandacht en steun voor vraagt. Het is een gegeven dat ondanks de opgelegde sancties, onder andere de Verenigde Staten zelf en Nederland, zaken zijn blijven doen met Venezuela. Zo is de Office of Foreign Assets Control, OFAC, van de Verenigde Staten recent overgegaan tot het vernieuwen van bepaalde licenties voor oliebedrijven zoals Halliburton en Chevron voor hun operatie op en met Venezuela. Voorzitter, uit internationaal nieuws valt eveneens te concluderen dat de Verenigde Staten en landen uit Europa bereidwillig zijn wederom openlijk zaken te doen met Venezuela, mede door de gevolgen van de oorlog tussen Rusland en Oekraïne. Alle stappen lijken in de richting op het steeds verder versoepelen van de sancties tegen Venezuela en dit allemaal met het oog op het welzijn voor elk individueel land. Daarentegen gelden de internationale sancties van OFAC tegen Venezuela nog altijd voor Curaçao als land en zien wij ons hierdoor verhinderd in de inhaalslag van het verloren zakenrelatie met Venezuela. Pisca grandi, takome chiquina. De grote vissen die eten kleine visjes op. Curaçao, een kleine eiland met een ligging van amper 400 kilometer van de kust van Punto Fijo, Venezuela, heeft het gevoel van een kleine vis. Terwijl de grote vissen rondom ons heen zich blijven voeden en groter en sterker blijven worden, dat grote landen in conflict treden met elkaar wegens ideologische verschillen, is begrijpelijk, voorzitter. Alleen is de wereld sterk gaan veranderen na de COVID-pandemie. Ingenomen posities
door grote landen moeten worden geëvalueerd. Opdat meer aandacht wordt besteed aan kleine landen, in het bijzonder de SIDS, Small Island Development States. Al het voorstaande ten einde een betere slagkans in het bestuur van ons land en op ons zelfbestuur en bestaan te kunnen garanderen. Zoals benadrukt in een eerdere speech van mijn persoon, heeft Venezuela altijd voor een groot deel bijgedragen aan het bruto binnenlands product van Curaçao en is onze economie dus sterk afhankelijk van een goede commerciële relatie met Venezuela. Alle inspanningen van het kabinet Pisas zijn ten behoeve van het benutten van alle kansen die Venezuela voor ons land kan betekenen op het gebied van olie, toerisme, landbouwproducten, etc. Alleen volgt uit artikel 3, eerste ledsel B van het Statuut voor het Koninkrijk der Nederlanden dat buitenlandse betrekkingen tot aangelegenheden van het Koninkrijk behoren. Vandaar dat uw hulp en steun, voorzitter, als parlementen van het Koninkrijk van belang zijn. In het bijzonder vraag ik mijn collega's van de Tweede en Eerste Kamer der Staten-Generaal om de Nederlandse regering aan te sporen hun bijdrage te leveren in het zowel het versoepelen en uiteindelijk, voorzitter, het elimineren van de sancties als in het sluiten van bilaterale overeenkomsten met Venezuela, zoals het visumplicht voor Venezolanen. Naast artikel 3, voorzitter, kent hetzelfde statuut iets verderop de artikelen 25, 26 en 27, welke dienen ter bevordering, oftewel geen belemmering van de Caribische landen binnen het Koninkrijk in hun economische en financiële activiteiten met andere mogelijkheden. Wij vragen u in de lijn van het voorstaande dan ook steun in het realiseren van de plannen van het kabinet Pisas II, of in ieder geval ons niet in de weg te staan in de realisatie van deze. In het parlement, voorzitter, hebben wij een mooi spreekwoord daarover. Si bonoke juda, nostroba. Als je niet kan helpen, sta ons niet in de weg. Dus nogmaals, si bonoke juda, nostroba. Een beroep gaat jullie richting om het buitenlands beleid van het Koninkrijk gevoerd door minister Hoekstra te evalueren, zodat Curaçao niet als een klein visje in het Caribisch gebied naast de kust van Venezuela blijft lijden vanwege anderen die ons land en economie geen recht doen. De bevolking van Curaçao eist van zijn politieke gedragsdragers, voorzitter, dat zij hun uiterste best doen in het behalen van een welzijn en welvarendheid voor ieder bewoner van Curaçao. En hier committeren wij ons ook aan. Nos corazón te bate pa Curaçao. Ons hart klopt voor Curaçao. Junto, nos está fuerte e nos mister seguir aspirar na melhor futuro para gente reino. Maneira de parar de acordo de governação de Holanda na januari 2022. Samen staan we sterk. En we moeten door blijven streven, mevrouw de voorzitter, naar een betere toekomst voor het hele Koninkrijk, zoals verwoord in het Nederlandse regeerakkoord van januari 2022. Met deze woorden, voorzitter, wens ik u namens de Curaçaose delegatie een vruchtbare IPO-overleg toe en dat wij met mooie resultaten dit overleg kunnen afronden. Mevrouw de voorzitter en overige collega's, dames en heren, bedankt voor uw waardevolle aandacht. Masha, dank u.
Meneer Todé, dank u wel. Ik heb volgens mij vanmiddag al meer papiaments weer geleerd door uw toespraak dan door al die boekjes die ik onder mijn hoofdkussen legde. Heel veel dank daarvoor. Veel boeiende elementen in uw verhaal. Maar ik zag iedereen opveren toen u het had over de floating market is again on the move. De gelukzalige manier waarop u dat zei, bracht ons allemaal een beetje in de stemming om daar snel weer een kijkje te kunnen nemen. Maar heel goed te horen. Dank u wel. Dank u. Then I would now like to invite Mr. Rolando Bryson. Oh nee, sorry, excuses. Ik moet eerst even kijken of er wellicht nog een vraag is vanuit de zaal. U mag nog even daar plaatsnemen. Dan kijken we even rond. Ik zie geen vingers. Ja, toch? Mr. Bryson. Please go ahead. Yeah, okay. Thank you for your presentation, Mr. Today. I kind of listening to Aruba's presentation and yours. What do you think the strategy should be in terms of handling these upcoming loans? As I'll also be presenting, we seem to all three be in a similar situation come October. What is the strategy? What is the discussion like with the government in terms of this is what we should stand for? This is where we draw the line in terms of the refinancing of these loans. Very easy, very easy. You have to sit down on the table and talk and discuss and come to solution together. That's the only way out. We cannot fight. We cannot do anything else. We have to come with a solution. And that is sit on the table, look at the points of every country to see the yes and no's and the good and the bad, and seek out how we can together come to a solution. Otherwise, we all are going to fail. We have a koninkrijk, but it's still 4 countries with 4 opinions, with 4 decisions, with 4 everything. We cannot come out if we stay and stand on our points without doing what we as gezagsdragers, authority have to do. Self in wars, it will be over when the people sit together and talk it and end the war. We have to do the same. There is no war in the Koninkrijk, so we have to sit on the table and come to solutions. That is my part. And I hope that all of the delegations, once and for all, sit together and come with a solution for the whole country, whole Koninkrijk. Thank you. Thank you. Make peace, not war. I think that was basically what you said. Thank you very much. Thank you very much, Mr. Todé, Meneer Todé. Then I would now like to invite Mr. Rolando Bryson, Member of Parliament, to speak on behalf of Sint Maarten. Please go ahead. Honorable chairpersons of the Committees of Kingdom Affairs, and colleague members of Parliament from Aruba, Curaçao, and the Netherlands. Ladies and gentlemen, good morning, bon dia, and goedemorgen. Oh, good afternoon. We're all saying, well, it's Sint Maarten time. Yeah. It is once again a pleasure for me to be able to give you a presentation with an update on the recent developments on Sint Maarten on behalf of the Sint Maarten delegation. As the delegation leader indicated, the hurricane season is once again upon us, and Sint Maarten has been and continues to prepare for whatever may come our way, hoping to be spared from any storm this hurricane season. On Friday, May 26, 2023, the Prime Minister of Sint Maarten signed the Border Delimitation Treaty on behalf of the Kingdom of the Netherlands and the Minister of the Interior of the French Republic. Since 2014, there have been disagreements regarding the border of the island separating the northern and southern side.
Finally, after 9 years of deliberations and discussions, an agreement was met and has been laid down in this treaty. As it regards the country packages for St. Martin, the last implementation report shows there is progress on a large number of measures and that work has also continued steadily on the so-called theory of change sessions and the accompanying roadmaps. It remains concerning to hear that the challenge is and remains the limited capacity available at the government. This point has been brought up numerous times, and it is essential not to lose sight of this, considering the implementation of all these reforms is connected to available capacity. If there's insufficient capacity, implementing the new reforms may prove difficult. The implementation report mentions that the results of the employee satisfaction survey among civil servants and the exit survey among departed civil servants will provide tools for taking targeted actions to address this challenge. As Parliament, we await the outcome of these observations and the further implementation of the reform packages. On February 16, 2023, the Minister of General Affairs, after having considered it to be desirable to establish an advisory committee tasked with, among other things, exploring the institutional, financial, education, judicial, sociological, psychological, spiritual, and emotional impact of slavery on the people of St. Martin, she decided to institute a temporary advisory committee on slavery, atonement, and reparation, the ASCAR. The committee is tasked with discussing and developing plausible solutions that would atone for the atrocity of slavery and its direct impact on the people of St. Martin. Parliament awaits the further development surrounding this committee and the expected slavery, atonement, and reparations plan of action for St. Martin. The Committee of Constitutional Affairs and Decolonization of Parliament has also been handling this topic, where currently each faction in Parliament has been requested to provide a brief position paper on their own ideas in terms of what should come now that the apology has been issued by the Netherlands. Upon receipt of these papers, we will then chart a way forward for Parliament. As it regards climate change, we are happy to have learned that the Netherlands has opened up access to the stimulation of sustainable energy production and climate transition funds to stimulate the energy transition of the Caribbean countries. These projects will substantially contribute to the country's energy transition. Similar as was mentioned by Aruba, the Minister of Tourism, Economic Affairs, Transport, and Telecommunication has also indicated that in the context of opportunities in the cruise and fueling sector, the ministry is also exploring the viability of liquefied natural gas, LNG, as an alternative, cleaner fuel for St. Martin as a transitional fuel to renewables. The Parliament of St. Martin has also received various presentations regarding this energy source, where the benefits, including the cleanliness, cost, transportability, and efficiency of LNG, has been presented to us. Many wish to see a more sustainable, cleaner source of fuel for St. Martin and look forward to these initiatives being executed for the betterment of St. Martin. It is imperative that St. Martin finds ways to move further away from the use of heavy fuel, especially for power generation. Considering the time it would take for St. Martin to transition fully to renewables, the government has indicated that it considers LNG as a possible transitional fuel. In March of this year, Parliament accepted the National Ordinance Budget 2023, which allowed for loans to be acquired for capital expenditures after the CFT procedure based on the Kingdom Law final supervision has completed. These are essential investments that are dearly needed for the further development of St. Martin. The government presented capital investments that were geared towards much needed improvements in the ICT infrastructure of government and also that of the tax department, thus improving processes efficiency and, in the case of the tax department, improving revenues. The capital investments also include contributions towards a new detention facility, which has been long overdue, investments in public sports facilities and educational facilities, hard resurfacing and repairs of various roads in St. Martin, and the expansion of the sewage network in Dutch Quarter. Again, all of these items are considered long overdue. In addition to the government's plan, the Parliament also approved an amendment to make investments in the tourism product of St. Martin, including its intellectual property, tourism facilities, the creation of a new tourism master plan, and other much needed improvements to the most crucial driver of tax dollars, which is our tourism sector.
With the CFT having issued a positive advice regarding the acquisition of loans for these capital investments, one would hope that it leads to a subscription by the Dutch government, considering how much we can help improve the lives of our people in our country with these investments. Based on the economic bulletin of the Central Bank of Curaçao and St. Martin of March 2023, it is being assumed that St. Martin will refinance the loans that mature in 2023 related to the liquidity support received from the Netherlands in 2020 and 2021. From the presentations before me, it is clear that Aruba and Curaçao are also in a similar position. From the St. Martin Parliament perspective, as per the debt cancellation motion of Parliament of St. Martin, talks must be had regarding debt cancellation and how we can work towards improving the country's infrastructure and sustainable development. Let us perhaps look at how another major organization within the region sees this issue, the CARICOM. From CARICOM's perspective, the CARICOM 10-point plan for reparatory justice sees debt cancellation as one of the steps that should be taken in any plans for attempting to remedy the damage done by slavery by those countries who have benefited from it. The CARICOM states, and I quote, "Caribbean governments that emerged from slavery and colonialism have inherited massive crises of community poverty and institutional unpreparedness for development. The pressure of development has driven governments to carry the burden of public employment and social policies designed to confront colonial legacies. This process has resulted in states accumulating unsustainable levels of public debt that now constitute their fiscal entrapment. Support for the payment of domestic debt and cancellation of international debt are necessary as part of reparatory actions," end quote. I hope these are discussions we can have in the coming days as well. In previous presentations on behalf of the Parliament of St. Martin, we had presented the issue of conditions being added to the refinancing of loans, especially those given on the basis of mutual assistance, so hurricanes, COVID-19. Recently in the media, there were statements made by the State Secretary Van Huffelen that a condition for the refinancing of loans related to COVID-19 could now be that the countries of Curaçao and St. Martin would have to, quote, "come up with a solution for the situation regarding ENYA policyholders who have been put at risk due to what the courts have determined as various improprieties conducted by the management and in particular the owner of this private insurance company. This company, as with every insurance company, was to be supervised by the independent institution that is the Central Bank of Curaçao and St. Martin, so not the government directly. As mentioned earlier, the government of St. Martin has already indicated that refinancing of these loans is crucial to the short and long-term viability of the country. This begs the question, what does refinancing of loans granted on the basis of mutual assistance, as per the Kingdom Charter, have to do with the conduct of management and owners of a private insurance company supervised by an independent institution? While it is imperative that ENYA policyholders should be made whole, one could question whether the financial future of St. Martin should now be put at risk with our own kingdom partner, the Netherlands, stating that, to paraphrase, "you must come up with a solution or else." Perhaps this sort of issue of conditionality on loans will form a part of the discussions this week regarding democratic deficit, as this ties to a deficit we have as countries in terms of contracting loans, where the Netherlands is in practice the main source St. Martin has for the refinancing of loans. As it regards legislation, the Parliament of St. Martin will handle the National Ordinance on Higher Education and the National Ordinance on Financial Accounts 2021 in short. As it concerns the financial accounts for 2021, this shows that there are improvements on many fronts, including that of financial management. Just before coming to IPCO, the Parliament adjourned the start of a discussion within the Committee of Finance on tax systems improvements presented by the Minister of Finance in February. Lastly, St. Martin requested that banking and financial services be discussed at an IPCO level. However, we understand that this was not possible. However, allow me the opportunity to explain the current situation. Based on financial inclusion survey of the Central Bank of Curaçao and St. Martin, we currently have 17% of people in St. Martin who do not have access to a bank account. As was discussed with the Central Bank, that figure might be higher when one takes into account undocumented people.
To this end, the Parliament of St. Martin on January 24, 2022, approved a motion that resolved to have the Minister of Finance vet proposed legislation for enshrining the right of a bank account in law, among other improvements to financial services to the consumer. The government has informed us that they have approved the draft National Ordinance Basic Bank Account that is in the legislative process right now. This draft aims to improve consumer access to digital payment services and a number of basic financial services. Parliament awaits the receipt of this draft for further handling. This then brings me to the end of the presentation. If there are any questions, as always, I'm happy to answer. Thank you very much for your attention, and I wish you all a pleasant, fruitful remainder of this IPCO. Thank you, Mr. Bryson, for your clear and comprehensive presentation. You already invited the audience for questions. I'm looking around whether anybody is going to make use of that opportunity. I don't see one. Apparently it was Crystal extremely clear, but perhaps, you know, during the informal sessions and during dinner, they will come with questions after all. Mr. Osepa. Dank u mevrouw de voorzitter. Het gaat over wat je aangegeven hebt over ENIA en al die problemen daaromheen. En we weten dat een groot gezamenlijk probleem is van Curaçao en Sint Maarten. Ik weet niet tot in hoeverre je zou kunnen aangeven of vanuit Sint Maarten een bepaalde bereidheid is om dat, laten we zeggen, gezamenlijk op te lossen met Curaçao. En dan in die zin van hoe je tegenaan kijkt, of het in die zin van doorstart is of opheffen. Heb je een bepaald beeld daarover? Dank je. Yes, we just before coming to Parliament, to IPCO, like I mentioned, we had a meeting with the Minister of Finance and the Central Bank of Curaçao and St. Martin, where I actually posed that question. From what I gathered, there's definitely more than enough willingness on behalf of the government, and particularly the Minister of Finance and the Central Bank, to come to a solution. What I highlight in my presentation is that does this sort of, for lack of a better term, threat has to be put on the government that is already in that process, has already been investigating this, has already been discussing with Curaçao proposed solutions, and messing with the loan or the debt is certainly not going to help the government help ENIA. So this is where I think it's important, like I mentioned in my speech, absolutely this requires attention, but I don't think that we need to hang these loans, and what I hear from Aruba and Curaçao, this kind of conditionality that keeps floating after us every year. Another loan matures, another condition is added. Now it's something related to a private company. How much further is this going to go? So I do believe absolutely it needs both our countries' absolute attention. What I think we have to be careful with is whether conditions are being added to loans based on these solutions. Yeah? Thank you. You have another question, however. Oh, Please go ahead. From one of your direct colleagues. Yes. Yeah. Interesting. Yeah. He questions me more at IPCO than in St. Martin. Thank you very much, and good afternoon to everyone. Concerning the situation with ENIA, it seems to be the topic that we are sticking on. But can you elaborate a bit more concerning the judgment that was placed on the owner of the financial institution, the 1-point-something billion that he is ordered to pay? And why must, again, that you made mention, the islands of Aruba and not Aruba, the islands of Curaçao and St. Martin be responsible in any form of way, having to do any sort of refinancing or any discussion with the state secretary of the Dutch government in refinancing this loan, when there was a institution in particular responsible for the oversight? Thank you. I'm sorry, before you answer, this is my mistake, but I didn't acknowledge the fact that this is your own delegation member. Yes. So it's a bit of a weird situation. He asked a question last time as well. Yeah, but given the time, I would Okay, no suggest that problem. we move on to the next Sure. presentation. Thank you very much. Thanks again for your presentation. En dan tot slot mag mijn buurman
opstaan en achter het spreekgestoelte plaatsnemen. De heer Paul Rozenmuller, voorzitter van de Commissie Koninkrijksrelaties van de Eerste Kamer en delegatieleider van de Nederlandse delegatie. Gaat uw gang. Ja, voorzitter, dank u wel. Beste, lieve en in ieder geval gewaardeerde collega's. Ik mag namens de Nederlandse delegatie een aantal dingen zeggen over de ontwikkelingen in ons eigen land. En dat doen we natuurlijk altijd tegen de achtergrond van het strikte kledingprotocol wat het IPCO kent. En dan ziet u hier mij wat in een vreemde uitdossing staan, maar dat doe ik uit grote waardering en dank voor het cadeau wat ik vanmiddag van de Curaçaose delegatie, meer in het bijzonder van mijn goede vriend, collega Todé, heb gekregen. En ik dacht, het is het beste om dat maar aan te trekken. De Wayabera. En het zit nog lekker ook. Dank u wel. Als ik zei, een aantal van de belangrijkste ontwikkelingen sinds de eerste dagen van maart tot de 1 juni van 2023. En misschien is wel een van die belangrijkste ontwikkelingen de dag van vandaag. En dan heb ik het niet over, want wij hebben dat niet en we leven natuurlijk mee en we hopen dat we niet mee hoeven te leven met het begin van het orkaanseizoen. Maar de 1 juni is ook een verjaardag. Een verjaardag van velen, maar één van ons is jarig vandaag en heeft op taart getrakteerd. En dat is onze dierbare collega Annemarie Jorritsma, die vandaag haar verjaardag viert en die wij namens iedereen hartelijk willen. Happy birthday to you, happy birthday, happy birthday to you. Hoera! Hiep, hiep, hiep. Hoera! Laatste keer, hiep, hiep, hiep. Hoera! Lieve Annemarie, het is jouw verjaardag, maar het is, dames en heren, niet alleen maar de verjaardag van Annemarie. Ik gebruik deze gelegenheid, of misbruik hem misschien ook, om een aantal woorden tot haar te richten. Want de dag na het IPCO, volgende week dinsdag, neemt Annemarie niet alleen afscheid van de Eerste Kamer. Jammer, zeker. Maar dat is ook een afscheid van een politieke periode die in 1982 begon. En die dus 41 jaar duurt. En daar kan ik heel lang over praten, want ik heb meer dan 30 van die 40 jaar meegemaakt. Maar laat ik in ieder geval deels namens u en uiteraard ook namens mijzelf jou zeer veel danken. Niet alleen maar voor die tientallen jaren die je aan de publieke zaak hebt besteed en alles wat je gedaan hebt. Maar zeker ook namens iedereen hier heb je ook de afgelopen jaren, maar eigenlijk ook in je hele loopbaan, een warme plek gehad voor de landen in het Koninkrijk. Wat ooit begon met de Antillen van de 6. Toen werd het de status aparte voor Aruba, de Nederlandse Antillen voor de 5. Toen werden het de 3 landen en de 3 openbare lichamen. Je hebt het allemaal meegemaakt. En we hebben de afgelopen jaren in deze commissie nog weer geprofiteerd van jouw kennis, maar ook jouw gezag in de andere landen en de openbare lichamen, dus Caribisch Nederland. En daar willen we je ongelooflijk voor dank zeggen. En de cadeautjes die volgen. Maar ik zou bijna zeggen tot zover de bijdrage vanuit Nederland. Als u nog vragen heeft, dan hoor ik het wel. Maar misschien dan toch zo langzamerhand maar even overgaan tot het wat serieuzere gedeelte. En ik zal puntsgewijs vanwege de tijd een aantal ontwikkelingen schetsen van de afgelopen periode. Want de overstap van een zo prominent politicus op nationaal niveau en in koninkrijksniveau naar een internationaal vermaard politicus is misschien niet zo groot. Maar de afgelopen 3 maanden was misschien wel het meest markante moment voor velen van de Nederlandse politici. Het bezoek van president Zelensky de eerste dagen van mei aan Nederland. Dat was een onverwacht bezoek waarvan sommigen al dagenlang van op de hoogte waren en dat niet uitlekte.
Het kan dus iets wat niet uitlekt. Bijzonder, om dat hier ook in Nieuwspoort te zeggen. Het bezoek van president Zelensky bracht ons, politici, maar natuurlijk ook de Nederlandse samenleving, nog weer eens in een directe confrontatie met de gevolgen van die afschuwelijke oorlog, de invasie van Rusland in Oekraïne en alles wat daar aan menselijk leed uit tevoorschijn komt. Dat is natuurlijk in eerste instantie de pijn daar. En daar zullen we het ongetwijfeld over eens zijn. En de stap naar Nederland is maar klein, want Oekraïne ligt hier een dag reizen vandaan. En de oorlog in Oekraïne, en ik heb het eerder gezegd op IPCO's, en dat kan natuurlijk omdat die oorlog al 15 maanden duurt, heeft natuurlijk voor ons een aantal gevolgen. Laat ik er een paar highlighten. De eerste is natuurlijk de vluchtelingenstroom. Er zijn duizenden vluchtelingen vanuit Oekraïne naar Nederland gekomen die warm welkom geheten worden en al dan niet in gezinsverband worden ondergebracht. En de Nederlandse samenleving staat daarvoor open. En ik maak het ietsje breder. Want met die stroom van vluchtelingen vanuit Oekraïne, maar in combinatie met andere stromen van vluchtelingen, staat de Nederlandse samenleving voor een groot vraagstuk met betrekking tot migratie en de gevolgen daarvan, de integratie. Het kabinet is volop bezig om een antwoord te vinden op zowel de omvang als de opvang. De omvang is het meest politiek gevoelige thema. De opvang is ook politiek gevoelig, maar daar heeft het kabinet nu een knoop over doorgehakt en de Tweede Kamer en daarna de Eerste Kamer zal wetgeving krijgen om te voorkomen dat wij beelden krijgen zoals u die misschien zelf ook gezien hebt vorig jaar in de zomer in Ter Apel, waarin mensen buiten slapen. Er is natuurlijk geen enkele politieke partij die dat wil. Een tweede gevolg van die oorlog, en daar hebben we het ook eerder over gehad, is de gestegen energieprijzen, de inflatie en de gevolgen voor elke doorsnee Nederlander. En niet alleen Nederlander, Europees, en jullie hebben daar zelf ook mee te maken. Dat raakt een deel van onze bevolking in zijn of haar bestaanszekerheid. En die bestaanszekerheid die staat als gevolg van die hoge inflatie in toenemende mate onder druk. Daar kan het kabinet iets aan doen en heeft het kabinet iets aan gedaan. Daar kunnen werkgevers iets aan doen en daar hebben werkgevers iets aan gedaan. Maar de inflatie is hoog en vandaag heeft u nog weer kunnen lezen wat de meest recente inflatie in de maand april was. 6% prijsstijging ten opzichte van het jaar daarvoor. En dat zijn omvangrijke percentages die misschien hier gemiddeld voor een politicus niet echt dagelijks merkbaar zijn in de portemonnee. Maar voor heel veel gezinnen met een middeninkomen of een laag inkomen wel. En dat is een grote zorg in toenemende mate. Een derde gevolg van die oorlog, vanuit een wat breder perspectief, is dat er natuurlijk ook door het kabinet nagedacht moet worden over de herprioritering van de uitgaven. Want bijvoorbeeld die toenemende stroom aan migranten, dat vraagt om extra geld. Maar bijvoorbeeld ook de militaire steun, al dan niet in Europees verband of in NAVO-verband, vraagt om extra uitgaven, meer geld aan migratie. En dat zijn niet een paar 100.000 euro, dat gaat over tientallen miljoenen. En over de oorlog en de defensieuitgaven praten we over nog veel meer geld. Dat is natuurlijk een enorme uitdaging om dat gefinancierd te krijgen. Daar spreken we in de Tweede Kamer volgende week over, bij de voorjaarsnota, de aanpassing van de lopende begroting. Maar dat is wel echt een uitdaging. En dat in combinatie met, gepaardgaande met de hoge inflatie, de gestegen rente en de dalende economische groei. Het eerste kwartaal van 2023 liet een krimp zien van 0,7%. Laten we hopen dat dat een incidentele dip was in de economische ontwikkeling. Daarmee zij gezegd, en dat mag toch onderstreept worden, dat de tijd van gratis geld voorbij is. En dat niet alleen het kabinet, maar ook degenen die alternatieven aanbieden voor het kabinet, en dat is allemaal onderdeel van ons politieke spel in de goede en serieuze zin van het woord, dat die allemaal met die financiële uitdaging te maken krijgen. En dat is een periode niet of veel minder het geval geweest
Als gezegd, de tijd van gratis geld is voorbij. En dat zeg ik in algemene zin, ook als het gaat om vraagstukken die vanuit de landen op het bordje van de Nederlandse politiek of de Nederlandse regering worden gelegd. Ons land is niet alleen maar in de greep van, laten we zeggen, de gevolgen van de oorlog in de meest brede zin van het woord. We hebben ook nog te maken met een nog steeds onopgelost stikstofprobleem. Daar heb ik eerder over gesproken, dus ik kan daar denk ik kort over zijn. Maar dat stikstofprobleem wordt voor een deel veroorzaakt door een transitie in de landbouw die enigszins op zich laat wachten. Maar ook andere sectoren dragen bij aan een stikstofuitstoot die de natuur beschadigt. En de stand van de natuur in Nederland is onvoldoende. We moeten daar een antwoord op vinden. We moeten dat doen samen met degenen die daar nu een boterham verdienen, zoals de boeren. Daar wordt hard aan gewerkt om die transitie met de mensen tot een oplossing te vinden. En laten we hopen dat dat de komende weken of maanden, maar laten we hopen de komende weken lukt. Want het stikstofprobleem is niet een soort van probleem wat je niet kan zien. Je kunt het merken dagelijks, omdat bedrijvigheid stil ligt, omdat, of in ieder geval onvoldoende tot ontwikkeling komt of kan komen. De woningbouw stagneert als gevolg daarvan. Dat betekent weer dat of ouderen die zoeken naar ouderhuisvesting, of jongeren die zoeken naar hun eerste huis, eigenlijk veel langer zoeken en moeten zoeken dan strikt genomen. De ambitie in Nederland om fors te bouwen is terecht en groot en omvangrijk en onomstreden. Maar we komen niet of onvoldoende aan die ambitie toe. En dat geldt niet alleen voor bouwen, dat geldt ook voor bredere vormen van activiteit en bedrijvigheid. Vanwege het feit dat we in dat keurslijf van die stikstofproblematiek op dit moment onze weg moeten zien te vinden. En het is eigenlijk maar een kleine stap van die stikstofproblematiek naar, sprekend over die laatste 3 maanden waarin wij elkaar niet gesproken hebben, dat wil zeggen misschien wel gesproken hebben, maar niet gezien hebben in IPCO-verband, naar misschien wel de belangrijkste politieke ontwikkeling vanaf de eerste dagen van maart van dit jaar. En dat was eigenlijk een ontwikkeling die op 15 maart te zien was, namelijk een enorme aardverschuiving in de Nederlandse provinciale politiek als gevolg van de uitslag. Een partij die hier in de Kamer 1 zetel heeft, de BBB, krijgt vanaf volgende week, dinsdag, ik moet zeggen de 13e juni, 16 zetels. Vertaald naar de Tweede Kamer is dat 32 zetels in de Tweede Kamer. Maar goed, de feitelijk aantal zetels in de Eerste Kamer is 16. En dat is natuurlijk echt een landslide overwinning voor die partij. En daar is heel veel over gezegd en gesproken. Dat zal ik nu natuurlijk niet doen. Maar iedereen snapt en begrijpt dat dat voor een deel te maken had met de stagnerende problematiek rondom stikstof, de boerenprotesten en alles wat dat aan maatschappelijk sentiment verder veroorzaakte in combinatie met overige vormen van onvrede in meer brede zin van het woord. Die zich ook laten vertalen, en dat is voor elke politicus, de 150 hier in deze zaal of die 75 in de Eerste Kamer, is dat een grote zorg en een uitdaging. En dat is dat het vertrouwen in de Nederlandse politiek de laatste periode echt dalende is, naar een dieptepunt is. En dat moeten wij onszelf allemaal aantrekken. En we zijn allemaal ook een oplossing van het probleem daaromtrent. Tegelijkertijd is misschien dat wantrouwen of de verharding, die in deze zaal meer zichtbaar is dan in de Eerste Kamer. Maar daarmee gelinkt zie je ook een ontwikkeling die we allemaal heel onaangenaam vinden. En dat is het aantal bedreigingen wat politici moeten ondergaan. Er was vorige week nogal wat nieuws over datgene wat de dochters van mevrouw Kaag zeiden. Maar we weten allemaal hoe, en dan praten we echt al over 15 jaar, hoe Geert Wilders door het leven moet. Dat is natuurlijk niet acceptabel. En of het nou om Geert Wilders gaat, of om mevrouw Kaag gaat, of een andere parlementariër of bewindspersoon.
Ik denk dat dat een grote zorg is. De voorzitter van de Tweede Kamer heeft er deze week ook nog weer naar buiten toe over gesproken. Het is een grote zorg dat te veel politici geconfronteerd worden met bedreigingen. En 1 is al te veel. Laat staan dat dit een structureel element is wat groeiende is en wat een grote zorg is voor ons allemaal. Sprekende over dat vertrouwen, er zijn heel veel dingen die daaraan bijgedragen hebben. Die analyse zal ik niet geven, maar ook weer sprekend over de afgelopen 3 maanden, was het belangrijk dat een begin met het proces van herstel van vertrouwen in de richting van Groningen gemaakt is via het rapport van de parlementaire enquêtecommissie. De parlementaire enquête naar de gaswinning in Groningen heeft vorige maand zijn, nee dat is al iets eerder geweest, zijn rapport gepresenteerd. En dat wordt volgende week in de Tweede Kamer besproken. En dat is natuurlijk ook als vanzelf een heel spannend debat met politieke elementen. Maar het belangrijkste is dat de handreiking naar Groningen gedaan is op allerlei terreinen, ook in financiële zin, opdat we daarin een antwoord geven op een lang gevoel van onbehagen. Een onbehagen wat samenhangt met het feit dat men daar in de regio het gevoel heeft er niet of onvoldoende bij te horen. En dan is het ook weer niet zo'n hele grote afstand. Ja, fysiek wel, maar gevoelsmatig niet. Als je spreekt over gebieden die er misschien niet helemaal bij horen als het gaat om Nederland. Want tot nu toe sprak ik over Europees Nederland en ik maak snel de brug naar Caribisch Nederland. Want zoals wij allemaal weten bestaat Nederland uit 2 delen, het Europese deel en het Caribische deel. En ook daar is toch het gevoel dat er onvoldoende bij horen. Desalniettemin, en ik denk dat ik dat niet alleen maar zeg over de BES, maar ook over de relatie met de landen. Ik heb nog wel moeten denken aan de uitspraak die de Eerste Kamer deed voordat dit kabinet aantrad. Namelijk, laat het nieuwe kabinet veel meer prioriteit geven aan de koninkrijksrelatie. Ik durf in alle objectiviteit en neutraliteit te zeggen, dat gebeurt elke dag, elke week, elke maand. Als ik zie wat bewindslieden doen om de relaties te verbeteren, om daar met elkaar in gesprek te zijn. Zoals collega Todé dat zei op basis van de vraag van collega Bryson. Heel veel om de tafel zitten. Ook nog weer deze week. Collega, het is geen collega, minister Jette is genoemd. Maar ik was toch ook weer onder de indruk van een ander voorbeeld. Wij zijn allemaal in de Eerste Kamer bezig geweest met de nieuwe pensioenwet die door minister Schouten is verdedigd. Vorige week, de eerste deel van de week, dag en nacht met die behandeling bezig geweest. Tweede gedeelte van de week vliegt ze naar Bonaire voor een armoedeconferentie. Komt weer terug en doet de afronding direct na Pinksteren deze week in de Eerste Kamer. En het is maar een voorbeeld. Minister Hoekstra komt er, al de ministers, ik heb staatssecretaris Van den Burg, die ook nog wel wat politieke vraagstukken aan zijn fiets heeft hangen, gezien in het Caribisch deel. Ik ben echt wel onder de indruk van de investering die al die bewindslieden doen om die koninkrijksrelatie te verbeteren. En dat geldt niet alleen maar voor de landen, dat geldt ook voor de BES. Heel kort tot slot over die BES. Daar zijn natuurlijk een paar bekende vraagstukken. Het armoedeprobleem heeft zich nog eens een keer laten zien in een demonstratie op Bonaire. Ik was toevallig op Bonaire, net was het vorige maand, de maand mei, toen dat plaatsvond. Dat was ronduit indrukwekkend. Glenn Todé is een commissie aan het voorzitten om met een rapport te komen. En er is breed politiek consensus dat het kabinet hier nu zo snel mogelijk een antwoord moet vinden op dat vraagstuk van het sociaal minimum, wat vele kanten kent. En ik ben heel blij dat Ed Nijpels komt vertellen over zijn rapport over het klimaat, wat geïnitieerd is door een rapport van Greenpeace en de activiteiten die op de eilanden zelf hebben plaatsgevonden.
Daar zullen we morgen en overmorgen meer over horen. Stasia staat natuurlijk in het kader van de terugkeer naar de democratie, stap voor stap. Het budgetrecht is gerealiseerd en we zijn nu op weg naar een nieuwe gezaghebber. Dat zou natuurlijk fijn zijn als die stap ook gezet werd. En in die regio, Stasia, Saba, natuurlijk Sint Maarten, is natuurlijk altijd nog weer, collega Bryson sprak er ook over, toegang tot het banksysteem, de onderlinge, de kosten van het vervoer tussen de eilanden is en blijft een grote uitdaging. Überhaupt het investeringsniveau op de eilanden op peil krijgen is ook een uitdaging. Maar we zijn wel met elkaar, denk ik, op de goede weg. Tot slot, mevrouw de voorzitter. We hebben de vorige keer tijdens het IPCO gesproken over vraagstukken die met de geschillenregeling te maken hebben. En wellicht komt dat vraagstuk terug, misschien in ieder geval deze IPCO in relatie tot de mogelijke Koninkrijksconferentie. We hebben gesproken over onderwijs, dat komt ook nog weer via de ombudsman, deze IPCO terug. En we hebben gesproken over slavernij en dat komt ook terug. En het komt niet alleen maar terug op het IPCO, het komt ook nog weer niet de 1 juni, maar de 1 juli terug. Want u heeft denk ik allemaal kunnen zien dat ook de koning het verslag van het IPCO goed gelezen heeft. En dat zal hem ongetwijfeld geïnspireerd hebben of mede geïnspireerd hebben om in ieder geval naar buiten te brengen dat hij de 1 juli zal spreken. Wat de koning zal zeggen, dat is altijd relevant, maar welke betekenis het heeft, dat weten we natuurlijk niet. We zijn in afwachting daarvan. Maar hij zal spreken op die herdenking van het slavernijverleden en dat als zodanig is natuurlijk al van grote betekenis. De minister-president heeft dat ook op de 19e december aangekondigd. Voorzitter, afrondend. Ik begon met een persoonlijke opmerking vanuit vriendschap naar collega Jorritsma en haar verjaardag. Laat ik ook eindigen met een andere persoonlijke opmerking in de richting van William Marlin en de vriendschap die ik met hem heb. Eigenlijk net zo lang als dat ik mevrouw Jorritsma ken. Wij kennen elkaar al tientallen jaren. En jouw aankondiging, en ik weet dat je native speaker in Dutch bent, dus allow me to go on in Dutch. Jouw aankondiging hier, die niet onverwacht komt. Om na meer dan 40 jaar parlementariër, minister, minister-president te zijn geweest op Sint Maarten. En zo lang het land, of het eiland als onderdeel van de Nederlandse Antillen. En daarmee ook het koninkrijk, maar in eerste instantie de bevolking van de mensen van Sint Maarten, gediend te hebben. En de wijze waarop je dat gedaan hebt, en de vriendschap die daar ook uit voortgevloeid is, en de energie die dat gegeven heeft, die waarderen wij bijzonder. En wij hopen dat je dit nog allemaal volhoudt tot de periode waarin er verkiezingen zullen plaatsvinden. Ik denk in januari volgend jaar. We wensen je daar natuurlijk in die laatste fase heel veel steun bij. Maar we willen je bovenal, en ik denk dat ik spreek namens het hele IPCO, dank zeggen voor die tientallen jaren vriendschap, betrokkenheid bij de eigen bevolking, maar ook bij het Koninkrijk. Dank je wel. Voorzitter, dat gezegd hebbende ben ik aan het eind van mijn verhaal en ik kijk uit naar het vervolg van deze bijeenkomst. Dank u wel, meneer Roosmuller. En kijk, u hebt direct een vraag. De heer Bryson, u hebt zelfs 2 vragen. Ik begin met de heer Bryson, ik kom dan naar de heer Kalmes. Thank you, Go ahead. Voorzitter. Thank you for the presentation. There was one statement you made, and I think you said it in a certain context, but I think it's important that maybe you explain better, because you said, het tijd voor gratis geld is voorbij. Can you explain that a little better? Because if we look at the construct of the Netherlands, while you were mentioning that, I Googled, and I saw het Nederlandse begroting voor internationale hulp voor 2023 bedraagt 6,2 miljard euro. So it is not, I think that the Netherlands does not give grants. I think I need some clarification on what you mean by het tijd voor gratis geld is voorbij. Or is it that it doesn't apply to the kingdom, but only to international help? Nee, ik ben blij dat je die vraag stelt. Ik heb dat natuurlijk gezegd in een context die heel algemeen is. Kijk, we hebben in een lange periode geleefd, waarin de rente nagenoeg 0 was.
waarin wij in moeilijke periodes, bijvoorbeeld de COVID-periodes, ondernemers en burgers met miljarden, en een onderdeel daarvan was de steun aan de landen en de eilanden in het Caribisch deel van het Koninkrijk, konden steunen. En dat was met rentepercentages van 5, 6, 7%, niet dat we die nu hebben, maar was dat veel ingewikkelder geweest en zou onze schuldquote enorm zijn gestegen. En de gestegen rente, en daarmee ook de gestegen rente op de staatsschuld, die zo ongeveer een aparte begroting is, of aan het worden is, maakt dat ik in algemene termen zeg, daar waar wij in het recente verleden, gedurende een redelijk lange periode, risicoloos eigenlijk omvangrijke leningen konden aangaan om financieringen te doen en investeringen te doen, die tijd is voorbij. Dat is iets wat elke politieke partij, of je nou regeringspartij bent of oppositiepartij bent, zich realiseert. Dat is de context. Niks meer en niks minder. Dank u wel. Dan is er een vraag van de heer Kalmes. En de heer Kalmes zal spreken ook met behulp van een tolk. Gaat uw gang. Dank u. Cortico. Que influência é refugiado nanting riba Holanda? Então, isso aqui relaciona com ting Yunan com muito nan com a dispersie. Even kort, wat voor invloed heeft de toestroom van vluchtelingen gehad op Nederland? En en eigenlijk ook kinderen die verdwenen zijn en dat soort zaken. Que pensamento Holanda tem riba desenvolvimento de BRICS? En wat zijn de gedachten van Nederland over de ontwikkelingen omtrent BRICS? Omtrent? BRICS. ASML. Tabisa kuna não tem suficiente ingenieur local. En ASML geeft aan dat ze onvoldoende lokale ingenieurs hebben. Que solução Holanda tem para isso? En wat voor oplossing heeft Nederland hiervoor? Laatste. En laatste. Het probleem is dat we quero não. Dat tem influência grande in de eleição última. Que solução concreta Holanda tem para coisa aqui? Pessoal, essa é esta Holanda riba panorama internacional. Het probleem omtrent de boeren, dat is van grote invloed geweest op de laatste verkiezingen. En hoe gaat Nederland hiermee om? Want wat voor oplossingen heeft Nederland concreet hiervoor? Want deze situatie heeft Nederland ook internationaal heel veel aandacht gegeven. Masha, dank. Dank u wel. Ja, ik zal het heel kort proberen te beantwoorden. Misschien even dan in de omgekeerde volgorde. Ik zei al iets over de landbouwtransitie, stikstof en de boeren. We vinden allemaal dat er op dat terrein van die landbouw iets moet gebeuren. Dat is onvermijdelijk. We vinden ook allemaal dat het met de boeren moet gebeuren en niet tegenover de boeren moet gebeuren. Daar is nu een traject, loopt daar om een akkoord te sluiten met de vertegenwoordigers van de diverse landbouworganisaties. Daar is het kabinet nu druk mee, minister Adema is daar druk mee. En hoewel er al eens een keer een deadline verstreken is, geldt natuurlijk hier toch altijd, als je dat zorgvuldig kan doen en iets meer tijd neemt, is het beter dan dat het clasht. Dus dat is de route die nu bewandeld wordt. Met betrekking tot BRICS zou ik zeggen, laten we daar even, dan praten we echt over de hele geopolitieke situatie en dan wordt het denk ik een iets te lange introductie van mijn kant. Als het gaat om de vluchtelingen en de kinderen, ik heb een onderscheid gemaakt tussen opvang en omvang. Wat wij altijd proberen te doen, dat is met betrekking tot de vluchtelingen 2 dingen. 1, zo snel mogelijk duidelijk maken wie heeft hier kans om te mogen blijven en wie niet. En voor wie ligt dus de toekomst buiten Nederland en voor wie ligt de toekomst mogelijkerwijs binnen Nederland. En voor die laatste categorie, maar überhaupt voor de mensen die hier asiel aanvragen, of dat nou kinderen zijn, alleenstaande minderjarige kinderen, heb je ook nog, of kinderen die daar met 1 of 2 ouders komen, proberen we natuurlijk die opvang zo professioneel mogelijk te maken. Nou, daar heb ik ook iets
over gezegd. En dan heb ik denk ik de belangrijkste dingen gehad. Er was nog een vraag over ASML en de moeite hebben om... Ja, personeel. Ja, personeel. kijk, dat is misschien, daar heb ik bij het vorige IPCO iets over gezegd, maar ik kan me voorstellen dat dat niet meer scherp is. Niet over ASML. Kijk, bijna alle sectoren in Nederland hebben te maken met personeelstekorten. Niet alleen maar technische mensen. Ook het onderwijs. Er zijn kinderen die geen of onvoldoende les krijgen vanwege het gebrek aan leerkrachten in het basisonderwijs en iets mindere mate het voortgezet onderwijs. Dus daar hebben we, en wat we daaraan doen als Nederland, dat is natuurlijk kijken naar die sectoren. Daar zitten allerlei elementen aan, primaire arbeidsvoorwaarden, secundaire arbeidsvoorwaarden. Daar zit het element in van flexibiliteit, daar zit het element in van hoe kun je het werk anders en beter organiseren. Dus dat heeft heel veel elementen, waarbij je natuurlijk ook de arbeidsmarkt moet richten op die sectoren die meer toekomst hebben en iets minder moet richten op de sectoren die wat minder toekomst hebben. Nou, ik denk dat we hier ook nog wel in de loop van dit IPCO samen of in groepjes verder over kunnen spreken. Want het is echt een goede vraag en een serieus probleem, waar die ook echt de kern van onze economie raakt, zeg maar, die personeelstekort. Dank u wel, dan dank ik u van harte. En inderdaad mooie thema's waar we ook tijdens de borrel en tijdens het diner over verder zullen kunnen spreken. Op z'n Holland zeggen we, de kop is eraf. Het begin van het IPCO is gemaakt. We hebben nu even een korte koffiepauze. En ik benadruk kort, de bedoeling is om 4:05 hier weer terug te zijn. Dus ik zou u willen vragen om iets te pakken en weer snel terug te komen. Want we hebben de avond waarin we uitgebreid informeel kunnen spreken. Ik zou er ook bij willen zeggen dat we na de pauze besloten verder gaan. Dat betekent dat we eigenlijk nu afscheid nemen van de diverse gasten die hier waren. Ik wil hen allemaal enorm bedanken voor hun belangstelling en voor de aanwezigheid hier. En verder een hele fijne dag wensen. En ik zie u allemaal zometeen weer terug om 4:05. Dank u wel.